Welkom bij aflevering 10 alweer. Het leek me leuk om voor deze jubileumaflevering het ietsje anders te doen. Ik wil het deze keer niet over een specifieke wijn hebben, maar over wijn in het algemeen. Want ik vind dat we daar best eens even stil bij mogen staan. Want waarom is wijn nou zo bijzonder? Voor mij persoonlijk werd het al op hele jonge leeftijd duidelijk. Wijn is interessant. Ik besefte al gauw dat ik daar eigenlijk nooit op uitgekeken zou raken. Als jonge jongen al een jaar of 17, werkend als leerling-kelner in de horeca, heb ik de eerste 3 jaren van mijn loopbaan enorm veel opgestoken over wijn. In mijn eerste leerbedrijf al hadden we een proefclub, waar we elke maand mee aan het proeven waren. Als je veel wil weten over wijn, dan moet je gewoon zoveel mogelijk proeven, zoveel mogelijk proeverijen aflopen. Verder deed ik allerlei cursussen en ik verslond de boeken van de aartsvader van de Nederlandse wijnliteratuur, Hubrecht Duiker. Ik leerde ze bekend uit mijn hoofd en volgens mij was het hij, tenminste zijn prachtige boeken, die voor mij echt de doorslag gaven en mij inliet zien dat ik verder in die wijn moest. Want het meest fascinerende aan wijn, besefte ik al heel gauw, was die enorme verscheidenheid, die ontelbaar aantallen verschillende soorten. Ooit las ik dat alleen in Bordeaux zo'n 3000 wijnbedrijven actief zijn. En wijnschrijver Kees van Kastre schreef op wijnplein.nl in een artikel over Australische wijn in vergelijking met Europa dat er zelfs 12.000 wijnboeren in Bordeaux zijn. Nou zullen die niet allemaal zelf wijn maken. Een deel zal zijn wijnen naar de coöperatie brengen, maar toch. We kunnen misschien best voorzichtig stellen dat er wel 8, 9, misschien wel 10.000 wijnen uit Bordeaux komen. En nou komt het elk jaar weer opnieuw. Want zoals u weet is wijn een natuurproduct. En is elk jaar, als het goed is, de wijn weer anders. Wat een enorme sortering heb je dus na 1 jaar. En moet je je voorstellen hoeveel je er dan hebt na een heel decennium. En dan te beseffen dat Bordeaux ook maar een onderdeel is van Frankrijk. En dat Frankrijk maar een onderdeel is van Europa. En Europa natuurlijk een onderdeel van de wereld is. Wat een gigantisch aantal wijnen heb je dus elk jaar weer. We kunnen met een gerust hart stellen dat wijn de meest gevarieerde drank ter wereld is. En wellicht is wijn zelfs het meest gevarieerde product. En daarom is wijn zo leuk. Je raakt er nooit op uitgekeken. Inspiratie genoeg voor nog honderden Leons Winementaries. Maar nou lijkt het me zo leuk. Wanneer u heel enthousiast bent over een bepaalde wijn, die u bijvoorbeeld bij uw vaste adresje koopt, of bij de supermarkt op de hoek, of in uw favoriete restaurant graag drinkt, laat mij dit dan weten. U kunt een reactie geven onder dit filmpje. Dan ga ik hem proeven natuurlijk en kijken of er voldoende informatie over te vinden is om er een leuk filmpje van te maken. Dan zijn we lekker interactief bezig. Nou, dat was hem alweer. Aflevering 10 vereeuwigd op het internet. En bedankt voor het kijken weer. En heel graag tot morgen.